Sa soort eens wezen matten. Maar sa is het op de meeste plakken. Bij Oensjerk leidt 400 bunderlaan. Dat valt onder de bestemming agrarisch natuurbeheer. Bij de eerste telling van de Vogelwacht lieke het nog knap. Een week later is er geen krisepiek meer te bekennen. Nou, we constateren dat eigenlijk alle pieken verdwenen zijn. Net alleen nog in Oensjerk meidje ze haar zwargen. De tellingen binnen provinciebreed viersen te leeg. Nou, dat liep het net zo hele best. Er wordt wel maar machtig teld, maar van de 6000 skriezen is 50% verlenging. Dus we zitten nu nog op zo'n 3000 alarmerende breedperkers in heel Friesland. Ja, daar maak ik me ook persoonlijk wel erg zorgen om. Ja. Ik zie gewoon met de bedrevenheid en de passie waar mensen allemaal bezig zijn. We hebben de vrijwilligers, de boeren, zeggen we leggen het ideaal aan. En eigenlijk, er komt geen donder van terecht. Vooral dat het op de plakken dat de biotoop, het leefklimaat in Wadder is, misgit, zitten vogelwachten dwes. De matneffers hadden wat onderstaan van de raarvogels die in worden. Met mijn tas ik goed aan uitdenken hoe we dat wat behinden kunnen. Misschien wel die aan prikken, of bedenk het maar. De provincie moet daar een ontheffing verlenen en ja, die moet daar gewoon achter staan. En viel je me dat die bereidwilligheid er is? Nee. Nou ja, als je kan een ontmoedigingsbeleid hanteren en dat wil zeggen je horengebied bijvoorbeeld iepen. Dus je zorgt voor een goede iepenheid, je zorgt voor kroenderie, gasloon. Dat is natuurlijk een eerste vereiste. Maar als je dat dien hebben en het slaagt het nog net, dan zullen we toch zien dat we de bepaalde predatoren kwad horen. Om de vogelwachten, de politiek en de natuurbeschermingsorganisaties op één spoor te krijgen, zal net afvallen. Maar het kan zo net terug gaan, vinden de vogelwachten. Wat er niet gebeurt, wat dan? Is de manier wat is het gewoon gebeurd. We zullen nou de hand in inslaan moeten om je toch duidelijke afspraken moeten maken en die ik nooit komen. Hoe krijg je ooit alle partijen op één lijn? Nou, als het na 12 is vaak.